Op zondag 28 september wordt in Vols in de Kopermolen de tentoonstelling geopend met als thema 66 jaar vastelovend in Vols. Dames en heren, namens de stichting Kopermolen, namens de Janssule, darf ich geschehen deze middag van harte welkom heten. 2012 houdt Joachim Koch, voor degene die hem niet kent. Dat is toch schwiegerzoon van de Leo Ketelaars, een van de oprichters van de Janssule, dat wordt beide zijn. Der houdt bij Joachim een idee. Hij meent dat het aan de tijd wordt om een uitstelling te organiseren, 66 jaar Janssule Vols. Nou, dat was natuurlijk een idee voor zijn buurman, der Jan Frankot, van mich direct op is ingesprongen en had gezegd, dat is het idee. Der had dat nog voorgebracht bij de Janssule en de Janssule zaten, laten we dat doen, maar niet in 2013, zo wie der dat voorstellen, maar in 2014. Denn dat is namelijk ons jubileumsjaar. We zaten ook dat we zeer vereerd worden voor de titel 66 jaar Janssule, maar we hebben van medevaar gezegd, laten we dat breed trekken. Door Guus Erve en door Jan Francotte, die de tentoonstelling hebben samengesteld, wisten niet wat ze zouden gaan losmaken bij de Volser carnavalisten. Want uit alle zolders, kasten en kelders komen leuke en interessante vuurwerpen voor de tentoonstelling. Door Jan Francotte is voorzitter van de Ullevrienden, een groep van sponsoren die op de achtergrond ervoor zorgen dat datgene wat de lui van de Grens Ulle het ganse jaar allemaal doet, dat er ook financiële middelen voor ter beschikking stond. De Vriendenclub die heeft een vast bedrag per jaar en dat is, ik kan het ruim zeggen, dat is €1 per bestaansjaar. Dus dat wordt helemaal meer? Dat wordt langzaam helemaal meer, ja. Dat wordt langzaam helemaal meer, ja. Ja, dat groeit, langzaam groeit het. Ja. Bij de Janssule wordt opgericht in 1948, toen was het zo dat dat in Vols met de enige verein was, in viele elementen schwaar. En nu hebben die Volser eierbaar om ook in viele en elementen een Sitzung te komen organiseren. Zo is dat in die eerste jaren gegangen. In de loop der jaren hebben zich links en rechts nog geen andere carnavalsvereinen gezetteld, maar niet zozeer om de rol van de Janssule over te nemen. Nee, im Gegenteil, door met hun verein dat ganze carnavalsgebeuren en dus ook de Janssule te onderstützen. Niet meer en niet minder. Hij is jonge verein die had gezegd, zo, nu moeten we de Ulle meer afschaffen en we nemen dat over. Dat is dus niet zo. Godzijdank is dat niet zo. Eendracht maakt macht. We hebben als Janssule voor een aantal jaar geleden zelfs een platform opgericht van alle Valser carnavalsverenigingen uit de hele gemeente. Daar komen ook die van Ville, daar komen ook die van Lemiers, daar kunt ook Valser kwartier. Voor dingen aan te spreken, af te stemmen op damit niet er een zitting hadden naar andere oog. Dus op die manier werd dat toch een beetje allemaal goed op een dusdanige manier geregeld dat de vastelavondhoven voor nog 66 jaar kan blijven bestaan. Dat is het ganze idee erachter. Om zoveel mogelijk Leute in Vols daarbij te betrekken. Niet alleen met een klein groepje wat vrienden of bekenden van de Ulle zijn, maar de hele Volser gemeenschap, om die daarbij te betrekken. En dat broegen niet allemaal vrienden van de Ulle te zien, dat kunnen ook vrienden van een andere verein zien. Maar de idee daarachter is vastelavond vieren in Vols. Vanuit der achtergrond is het voor mij een grote eer om deze tentoonstelling te openen. Ik heb dat één keer willen doen met behulp van Jarde. Ik denk, dan zet van die kanon heen en dan ja, van een flinke paard. Maar de kover van het bestuur van de Kopermolen geen toestemming voor. Maar goed, dus we moeten dat symbolisch doen en ik moet zelfs de pistoolworm net gegond, waar ik moet gezegd, moest maar juist doen alsof. Dus daar staat, en dat is ook een beetje carnaval, hè, daar voelen ze een beetje vergekt gezet, met dat zo steekt. En we moeten aan de trekker trekken en zeggen, en nu verklaar ik met deze shot, deze tentoonstelling voor geopend.
De tentoonstelling duurt tot en met zondag 9 november. Binnenkort wordt gestart met de restauratie van het interieur van de Cunibertuskerk in Waalwiller. Gelukkig is vanuit diverse instanties geld hiervoor beschikbaar. We hebben het geluk gehad dat we de plannen als kerkbestuur opvatten om met die restauratie aan te vangen. Zijn voor het eerste weg is naar de gemeente geweest en hebben daar ons plannen ontvouwd. En we worden heel enthousiast wat we tegemoet getreden. Men zelfs meteen met spoor van, dan moet dan dit door, dan moet met het comité van aanbeveling, dan moet met de provincie ook alle. En eigenlijk voelt dat voor ons eigenlijk als een bevestiging, ja, wend voor dit jaar door, kunnen we toch instanties liever enthousiast maken. Een van de zaken die werden aangepakt is het gevoelige en kostbare schilderwerk. Het SRAL van Maastricht, dat is de Stichting Restauratie Atelier Limburg van de Bonafante. Die hebben die onderzoek gedaan en die hebben toch geconstateerd dat op nogal wat plekken het stukwerk los zit. Dus dat werd vastgezet. Het schilderwerk wat daarbij los komt, dat werd geretoucheerd. En wat ook natuurlijk een grote post voor hun is, dat is het schilderwerk werd gereinigd. Ja, ik ben pas nieuw gedeputeerde geworden en het gemeentebestuur, burgemeester en wethouder De Lahaye en wethouder Fransen, die hebben me goed genuttigd om een aantal projecten in de gemeente Gulpen-Wittem te zien. En deze kerk huurt erbij omdat de provincie ook een bijdrage levert aan de restauratie. Wie belangrijk vind je dat om deze kerk te restaureren? Nou ja, ik denk dat in elk dorp, in elke gemeenschap de kerk als gebouw, maar ook als symbool een belangrijke rol speelt. En deze kerk is er bovenop nog een kunsthistorisch gezin natuurlijk, van geweldige waarde. Prachtig ook. En een dorpsgenoot hier uit een dorp, Fred Bane, oud-loco-burgemeester, die heeft in het comité van aanbeveling een beetje de voorzittersrol op zich genomen. En die zijn heel voortvarend te werk gegaan. En buiten natuurlijk de overheid die ons groot heeft gesteund, heeft het comité van aanbeveling in het bedrijfsleven ongelooflijk vuil geld op een heel snel manier weten te genereren voor deze zaak. Dat staat dus ook in het hele verhaal dat men dat kerkje hier waard vindt dat er iets mee gaat gebeuren natuurlijk. Dat eigenlijk zo snel dat geld gegenereerd is geworden. Het is niet van, ze hadden het even op een hoop geworpen. Nee, men heeft er keihard aan getrokken met de lui die wist waarom dat het ging. En wie ze goed uitleggen wie mooi dat het kerkje is, ja, wordt ze toch sneller over de streep getrokken. Dus eigenlijk hebben we veren niet gedaan, maar vooral de kerk zelf, door de uitstraling wat ze heeft. Ook de verlichting wordt verbeterd en kan daarna variabel ingesteld worden. En dan kiest een ganz andere sfeer in de kerk, een ganz andere beleving in de kerk. Wat voor schetsen ook een heel groot voordeel vinden, dat is als we een rondleiding geven, dan kan we via afstandsbediening een lamp aanmaken en een lamp uitpakken. Dus we kunnen jullie echt laten kijken van kijk, zo ziet het uit. Hè. Als het goed verlicht is, de haas houdt min of meer de filosofie van het duistere. Hè. Het moet er een beetje mysterieus aan blijven en zo. Nou, dat kunnen we dan ook doen, maar we kunnen dan ook een naam maken. Zoals in alle kerkdorpen in Limburg geldt, arm in arm moesten zich pakken, snappen en begrijpen ook. En ook beleven hoe mooi dat gebouw is en welke geschiedenis dat er eigenlijk al honderden jaren aan vastzit. En dat betekent dus ook dat het een geweldige opdracht is om ook te zorgen dat over honderden jaren mensen nog steeds mensen van Waalwiller, maar ook van Wieterboete kunnen en blijven genieten van het moois wat er is. We beginnen de eerste week van november. Het SRAL dat kunt werken aan het moerschilderwerk in januari en verhopen af te sluiten de werk voor Pasen, half maart, midden in het jaar. 800 jaar Waalwiller. Hè. Dus, en dan kan voor de lui een ganse nieuw interieur van de kerk laten kijken.